Waar we jarenlang de vraag, Edwin, wie zit er in het pinopak, maar wie zit er hier? Ja, dat gaan we niet vertellen. Dat zijn we niet begrijpen. Maar dan die impacttafel. Wat een vrolijke sfeer, zeg. Ja, dat is ontzettend vrolijk. Oh, dat zou ik dit dus. Ja, maar dat is wel wat leuk. Oh, helemaal. Klaas, wat fijn dat u er bent. Dag, hoe weet je hoe ik je ooit lees natuurlijk. Ja. Ik moest 50 euro interim betalen, ik vond het al veel. En toen zag ik uw naam op het biljet. En toen wist u genoeg. Je ziet hem weer gewoon zijn eigen zak al draaien, ik zet hem even neer. Zo, wat verschaft ons weer? Nou, ik hoor dat u met het meneertje van onderpakking in gesprek bent. Ja. Maar ik zal er eens een boekje over open doen. Heel graag. Ja, dat moet echt zitten. Ik moet eerlijk bekennen, ik ben al 2 jaar klant. Want ik trok het niet meer. De mensen willen het steeds weer met hun pakketjes hebben. Personeel en problemen enorm. Ik had hele goede logistieke medewerkers. Nou, ik kijk het Sinterklaasjournaal veel wel mee hoor. Ja. Vorig jaar pakjes en zo, dit jaar van de boot gewaaid. Dus, Ja, ik kan wel een keer heel grappig wezen. Maar ik kan niet zeggen. Ho. Zo, dan moet ik eerst wel. Nee, even de stap. Wat leuk om ons zielig te doen. Dus ik vertel even over... Nou, verder hoor. Kerstman ter linkerzijde aan de voet. Ik had de logistieke medewerkers, Zwarte Pieten. Ik kan ze niet meer inzetten. Want ze hadden een prachtbaan, maar ze worden niet meer geaccepteerd in Nederland. Ik vind het discriminatie. Je kan ze toch een hele wit werven? Nou, ik heb gekleurde gezocht, ook niet te vinden. Witte ook niet. Sylvane Simons weigerde dienst. Maar die is heel chagrijnig in de omgang. Dus nou, dat was niet mee. Dus er was nog maar 1 oplossing. En dat was mondenpakking. Ik ben er eigenlijk blij mee. Wat leuk! Die regelen al die pakketten van me. Ik kijk even naar de kerstman. Ja, wat doet hij ook mondenpakking? Maar wat doe jij hier? Wat leuk je allemaal zielig te doen? Normaal komt hij na 6 december en nu is in de zomer zit hij al in de free wrestling. Free wrestling. Ja, ik ga even naar Edwin, jij is van, ik ook niet. Ja. Nee, ik wist hier, het verbaast mij, maar ik vind het ontzettend leuk dat deze klant onze grootste klant nou aanwezig zijn. Ja, dat is wel waar natuurlijk. Maar wacht even, pas nu op daar eens even. Schoon is een kunst, maar goed. Oh, mag ik nog een keer? Ik heb nooit gedaan. Kom op in die zaal staan. Ja, dat is wel. Kom op, maar ik heb nooit gedaan. Ja, zo. Nou, iedereen een handje. Nou, dat was onvergeten. Dank u wel. Dames en heren, groot applaus, Sinterklaas en de Kerstman. De Sinterklaas vind ik belangrijk. Veel inpakken, veel versturen. Ja, Sinterklaas is ontzettend belangrijk voor ons. Vandaag is het wat wij noemen dan Cyber Monday. Dat is de drukste dag van het jaar. Dat je hier nog staat, ben je afgepeigerd? Ja, een beetje wel. En ik denk dat ik vanavond nog een paar uurtjes aan de slag mag. Maar dat geldt voor iedereen uiteindelijk. Serieus? Ja. Dan ga je weer terug en dan ga je weer wat versturen zo. Ja, het is echt de drukste dag van het jaar. Wat zeg je allemaal? Is er wat in je omslagdoek terecht gekomen? Want er zat ook nog iets tussen die omslagdoek en daar konden er wel 5 in zo te zien. Van hier af dan, hè, natuurlijk. Dat is tamelijk in de plek, mag ik wel zeggen. Goed, tot slot. We zijn zo lang in de baan, wil je winnen? Nou, mondenpakking is natuurlijk het leukste e-commerce bedrijf van Nederland. Maar eigenlijk... Ja, ik mag een anekdote vertellen. Ik vind van wel. Waar kom je vandaan, Friesland? Otterland, alles en wat. Oh, dat klinkt heel Fries, mooi. Ja? Mooi, ja, prachtig. En dat zeker, dat zit. Vertel je anekdote. Ik werd een aantal maanden geleden gebeld door iemand van deze organisatie. En ik zat in de auto en ik had net 2 telefoontjes gehad. Minder leuke telefoontjes. Dus ik was eigenlijk een beetje chagrijnig. En dan belde zo'n meisje op van stoor ik u? Ik had zoiets van, nou, daar heb je er weer eentje. En toen vertelde ze, joh, je bent genomineerd. Ik zei, wat kost het? Nou, zei ze, het kost alleen geld als je het filmpje overneemt. Ik zei, ik heb geen interesse, ik wil helemaal niet genomineerd zijn. Daar heb ik helemaal geen zin in. Toen zei ze ook nog, je moet eigenlijk ook even een A4'tje invullen met waarom jullie op het podium moeten staan.
Nou, dat had ik al helemaal, dat schoot eigenlijk helemaal in het verkeerde keel zat. Ja. Dus ik heb ook tegen dat meisje gezegd, ik wil niet mee, nee, ik doe niet mee, en ik maak je nou vier jaar ook. Zeg er zelf, laat me met rust en een vrouw. Ja, dat kan toch wel veel meer. En na aanloop dacht ik van, nou, dat is niet helemaal redelijk. Want ik heb twee minder leuke telefoongesprekken en de eerstvolgende meisje wat me belt. Die krijgt de volle laag over zich heen. Tot ik drie maanden later werd ik gebeld door diezelfde dame, ze zal hier ongetwijfeld ook in de zaal zitten. Dat we genomineerd waren. Astrid. Nee, het was niet Astrid, het was haar collega. Ja, nou, er zijn nog een paar, dus geeft niks, maar zeg maar sorry. Ja, sorry bij deze. Ik weet niet meer wie ik aan de telefoon had. Elvira? Ja, volgens mij was het zou kunnen. Het was in ieder geval een mooie naam. Zie je? Nou, en nou sta je hier. En toen zei ze van, joh, ik heb zelf maar een verhaal over jullie geschreven. Ik heb wat van jullie website afgehaald. Dat is eigenlijk dat één bedrijf die niet voor staan. Ja, dat zijn wij het eigenlijk wel. Ja, ik weet niet wie je gaat winnen, maar ja, je hebt het zo'n dosis enthousiasme en ruimschoots goed gemaakt. Dus ik vind het heel aanstekelijk. Ik kan jullie nog heel veel gaan versturen met al die ontzettend leuke mensen die bij jullie werken. Dus heel veel applaus. Geef ze een applaus.